volgende liedje heet Te Busco. En die is een eigen compositie. En die gaat over, ik ben op zoek naar jou. Het gaat over relaties. Over moeilijke relaties. Waar je op zoek bent naar jouw partner, maar je kan die persoon niet vinden. Dat is heel dramatisch. Dus jij zit in een relatie waar het heel moeilijk is, maar dan blijf je toch, ook als je elkaar niet ziet. Te busco, no te encuentro, ik ben op zoek naar jou, maar ik kan je niet vinden. Te miro, ik kijk naar jou, y no te veo, ik kan je niet zien. Hoe dan? En soms zit je in zo'n relatie en blijf je. En kan je ook heel boos worden. Ja, maar tú me quieres. Dat is een beetje misschien een Spaans karakter. Ik hou van jou, jij van mij. Ik wil alleen maar een stukje van jouw hart. Un trompo de tu corazón. Dat heb ik recht op, omdat ik hou van jou en jij van mij, toch? En dan kun je heel boos worden. Maar toch, ja, dat haal je, ja, als het niet goed gaat, gaat het niet goed. En dan mag je blijven of zeg je nou, adios. Maar soms kan je niet. Dus ja, het gaat over lastige, moeilijke relaties. Ik weet niet, als jullie dat kennen, dan zeggen nou, ik weet het niet, ik ken niemand. Of, het gaat over... Je mag hier eerlijk zijn. Steek de hand, nee. Oké, gaan we. Lo que es nuestro.
Doei.